102.3.9 man, 110.1 Fatmouth Radio Station. Tell me yung Katini Baisa. Choice! Now would you ever live if you knew who I was? Oh. And if you found out about my past, would you judge? Okay. I got questions, need some answers. I need some chemo for this cancer. Yeah. Now can't you see that I'm dying Ik was de of rebel in mijn jaar, een skiller met mijn braas. Slapen hoe ze dachten, gedachten wat mij plaat. Kruisen wat ik draag, slaan ze je pof aan de girl. Kijk, toen zat ze boek bij iets cover girl. Maar girls ze moeten know, van jou wel lekker bow. Sinister, maar ik zal voor een bullet sprang voor jou. So before we jump the broom, moet ik eerst confess I need the Johnny with a bitch to get the shit off my chest. Right? yeah. Now would you ever leave if I told you about my bad? Oh. Wanneer 18 maanden kan is, is met een nieuwe stop man. Want ze Would you ever do?